Matt Welmans als commandant van Sint-Hubertus Kessel. Dit is de bieleman van Sint-Jozef Sint-Geertruid. John Doutsenberg met het vaandel. Achteraan de keizer Han Hekkers en het koningspaar Ron Abels. Ronald moet ik zeggen, met Ingrid. Ik zie veel koninginnen met korte kapsels, dat is slim gekozen. Ik moet zeggen dat de optocht goed vooruit gaat. Er zijn geen grote gaten tussen, ze volgen elkaar goed op. Het gaat vlot.